een oefening zoals oefening 20, maar dan zonder tabel. We hebben daar, hè, de punten A en D, C en F zijn overeenkomstige hoekpunten van de gelijkvormige driehoeken ABC en DEF. En dus eventjes controleren, de A en de D, dus de eerste letter en eerste letter, dat klopt. En dan de C en de F, dat zijn de laatste letters. Dus die volgorde die is correct. Okay. Dat is belangrijk omdat we dat straks gaan nodig hebben hier. Dan de gelijkvormigheidsfactor van die driehoek DEF ten opzichte van ABC is 5. Dat wil dus zeggen dat alle zijdes van driehoek DEF 5 keer groter zijn dan die van driehoek ABC. Dus wat we dan gaan moeten doen om die van DEF te kunnen berekenen, als we die van ABC kennen, is die maal 5 doen. En omgekeerd, als we die van ABC zouden gaan berekenen op basis van die van DEF, gaan we moeten delen door 5. Hè? Want dit is de grootste en dit is de kleinste. Bereken de lengte van de zijde van DEF als je nu weet dat AB 4 centimeter is. Ja? Dus AB, welke zijde komt daarmee overeen in de andere? Dat is de lengte van zijde DE. Dus wat gaan wij gewoon moeten doen? We gaan de lengte van AB moeten vermenigvuldigen met 5. Want DE is 5 keer zo groot. Dan hebben we dus 4 centimeter maal 5. Dus DE is 20 centimeter. We gaan de zijde die overeenkomt met BC, dat is EF. EF is dus ook 5 keer zo groot als BC. Dus ik doe BC 5. Dus dat is 6 centimeter maal 5. Dat is 30 centimeter. En dan tenslotte met AC komt. AC komt DF overeen. De eerste en de laatste letter. Dus om DF te berekenen doe ik AC. De lengte van AC maal 5. Dat is 5 maal 5. Dus DC is 25 centimeter. Dus heel belangrijk is dat je altijd eerst goed nadenkt over die gelijkvormigheidsfactor. Welke is de grootste figuur, welke is de kleinste figuur? En op basis daarvan kan je dan gaan verder werken. Stel nu dat hier hetzelfde had gestaan, maar dat hier dan de lengtes van driehoek DEF stonden. En jij moest de lengtes van ABC gaan berekenen. Wel, ABC is de kleinere figuur. Dan had je die dus moeten delen door 5. Het is nu omdat we van de kleine figuur naar de grote figuur gaan, dat we vermenigvuldigen. Maar anders had je ook moeten delen.